Well, hallo. We merken van jou wat ze naam kalde de rins op. We hebben de knerkens dat vlees nu te veel gebracht en dat die 3-4 stunden. En die tijd wil ik schaublen kerken. Ik heb pakken de buiten opgestart en halt over wat ik gemerkt had. So, ik wil weten wat we er maken gaan. Ik heb maar gewezen bij schaublen kerken, maar ik wil je van den helemaal weten. En steht bloß ram zetten en uitchecken dat we schaublen kerken. Nu heb ik uit de gläser nemen en dat we de aankerken en hebben verlang schijne schaubelen. So, nu wil ik weten wat we er maken doen en wat we dat merken. Dankeschön. Okay, da werdet ihr mal wissen, was wir alles brauchen, um unsere besondere Schaufeln von der Kerken. Hier haben wir Spark, Tocino, Bacon. En dat is gewoon niet wel veel. Zoveel is hier dan wel. Ik heb hier een halve grote klampje. Hier hebben we 2 Zwiebeln, 2 gesneden. 2 onions, 2 cebollas. Hier hebben we 15 chesnick, 4 cloves garlic. Hier hebben we een warsch chorizo. Dat je bij Costco kopen, chorizo. En die kan andere warsch brokken, wanneer je wil. Hier hebben we 2 warschjes, dat noemt zich Polish sausages, dat zijn van Polen. Warschjes, die zijn een klein beetje gestoord, hebben met goud peper vielleicht en zo wieder. En die kan andere warschjes brokken, wieners of panchitos. En hier hebben we 3 chili serranos. En dat zijn die vriendschap met een jalapeno. Hier hebben we nog een jalapeno. Dat zijn cousins, dat zijn primos, varas. En je kan er dan zoveel maken als je geloven, hoe sterk die dan zijn. En hier hebben we wat we namen heinersop, chicken bouillon. Dat is bacaljan geschmack, tomato flavor. En dat worden we dan brokken en er staat zout. Zoveel erin en er staat zout. En hier hebben we dan 4 soorten schaubelen. We hebben rode schaubelen, roodbruine schaubelen, we hebben zwarte, we hebben witte. En pintos. Zo, en ik heb die nu 3-4 stunden uitgeweld. Dat brok ik daarna even. Weil je nur heute Butter braucht, dann regt eine Stunde Stau die Entschwal und dann sind die Leute im Kerken. So, was je dit, Fleisch alle je kerkt haben, je Brot, was ist es gut überwiesen, dann ist dann die Schaubeln recht im Kerken. So, ich werde was von dir über sehr schöne Schaubeln geben. Okay, das erste, was wir tun, ist, dass wir hier ein paar Lack Faten nemen en dan wou we dat spaatje nemen, dat tocino, bacon. En dan wou we dat smak, bruin broden, rijstbroden en dan wou we dat even hier. Wow, dat zit on, vangt dan zeer smak te loten en richt het zeer schijn. Het is meest krijgt goed, dit spaat, dit bacon. Tocino. Ik geloof dat spaat is goed, zeer schijn. Next, wat we doen is dan dat we de Zwiebeln bruin broden. Aber dat vaart het meeste eruit geschabt. En dan werden we de Zwiebeln smak bruin broden. En wanneer de Zwiebeln dus zo vangen zo fijn bruin te worden, dan doen we dat chesnick, dat garlic gemaakt. Dat garlic wil je niet tegelijk met de Zwiebeln, dan wordt het beter. So, de garlic, dat chesnick moet immer met het laatste. En dan doen we de peperschoten hier ook nog maken. We dit nog een paar minuten durchbroden en dan is dit eruit. Dan worden we de eeuwige vlees durchbroden. Zo, we zetten dit eruit. Een paar minuten hebben we dit fijn durchgebroden. De peperschoten, het chesnick en de Zwiebeln. Nu wordt dat hieruit. Ik wens je kon het rekken. Wauw. Next doen we dat chorizo. En de worstjes, de Polish sausages, de panchitos, waar die smak bruin broden. En dan willen we van schaubelen te kerken. Zo, nu kijk je maar, nu zijn deze chorizo en deze worstjes zo fijn goed. Dan schmijt er nog een jalapeno maken, dat kan er ook nog meer. Zo. Oei, dat ruikt schijn. Maar dan gaan we nu weer alle top mixen en dan weer schaubelen kerken. Oké, nu zijn de schaubelen. En dan gaan we dat spaak, dat bacon, tocino hier nemen.
En dan al die sippelen. Wat we hier al als staat aan. Al die gebroedene sippelen. En dan de wors. De Polish wors. Of de worsjes. Wieners. Wat we al aan. Straks de staat. En dan gaan we door met zo'n pulverstit aan. Zoveel als we dan blijven. En dan bij ons een beetje smaken. We worden niet te veel. We kunnen immer een beetje meer als weniger. Ja, waar we staat. En dan gaan we nog een beetje water bij eten. Wat is er meer? Meest onja zijn. Dat vielleicht kans. En dan gaan we die op een kerken brengen. En dan gaan we die zaagkerken. Wat die zo mooi goor zijn. Ik legde zo dat die about 90% goor zijn. Dat die dan een klein beetje crunchy zijn. En hier waar die dan dit fresh opwarmen, dan zijn die bloß krakkerig. Zo waar die ganz goor kerken, dan worden die mush. Zo, ik doe deze kerken, wat die zo meest ganz goor zijn. Een klein beetje crunchy zijn. Zo, dat is wat ik doe. Zo, doe ik hem. Nu gaan we die op een kerken brengen. En dan gaan we dat erop draaien, maar het plus groot, een beetje simmeren, een beetje buddelen. Nu kijk je maar. Nu zijn onze schaublen gaar. Oh, wenn dit niet wat schijn smaken, dan weet ik niet. Proef dat mal. En dan merk je frische meeltertjes en dan ga je zeer schijn het eten. Maar nu kijk je maar. Nu gaan we den Gläser nemen en aankerken en dan hebben we schaublen verlang. Daar hebben we de Gläser. De dagsels hebben we een heitet water. En nu gaan we de schaublen hier in deze Gläser nemen en aankerken. Dan hebben we verlang schijne schaublen. Schtrucklaunt schaublen. Daar, kijk maar. Dan doen we de schaublen hier alle en een glas nemen. En dan schrijven we de smaak toe. En dan hebben we zeer schijne schaublen voor een lange stout. Eikert de schaublen. Oh, nu kijk je maar, nu hebben we hier 9 liter schaublen. We hebben hier nog een klein beetje even gehouden om te smaken. Oh. Woehoe! Ik wil één ding zeggen, als mensen zeggen, oh, ik leg niet schaublen, want dan merkt je maar zo dat het schijn smaakt. We hebben hier 4 soorten schaublen. Cranberry, navy beans, witte schaublen, pinto beans en zwarte schaublen. Hebben we alle durcheinander. En dan hebben we dat gekerkt met zeppelen en chesnik en peperschouten en wer weet niet wat alles. Smaakt zeer schijn. Dan merk je frische tortillas en dat heb je hinter dem stoer. Wat een frühstück met eiertoop, met alles, met rie. Maar rie en schaublen, ik wil niet zeggen, dat is wat zeer schijnt. Oh, en vergeet niet dankbaar te zijn. Schaublen smaken zeer schijn, wanneer die recht gekerkt zijn en dat rechte de mank is. Woehoe! Wauw! Wauw! Deze had nu alle gekerkt. Alle een Gläser werden. Das had ik met dem e-shop nemen en dan zijn die door voor maanden gegaan. Dan eerst tijd, wanneer je een schaublen hongert, neem je een glas, meer dat op, warm dat op, wat tortillas en dan para dentro. Zoek je proeven dat. Schaublen smaken zeer schijn bij de recht kerken.